stukje. Ja? Maar dit is onze fantastische apothekerskast. Hier alles in kwijt, vooral hele grote worsten. Over grote worsten gesproken. De meeste kennen van de grote worsten, de uitvinder van de rabbit. Linda, laat zien waar die grote worst in gaat, schat. Nee, straks je hebt meer gaatjes, laat maar zien. Oké, Heike heeft nog een gaatje, kom maar. Hey, Oelala, die worst. Ik heb trouwens een filmcamera bij.